bij het programma Gewest Friesland, waarin we in het archief van het programma Van Gewest tot Gewest doeken. Dat wie een nationaal programma wie voor televisie. Er zitten al je reportages in uit de provincies tussen 1964 en 2004 ongeveer. En dat die Friesland natuurlijk heel wichtig om mij in de persoon van Johan van der Zee, want hij maakte die meeste reportages. En eigenlijk hier Johan van der Zee een heel makkelijke taak in de tijd altijd, want er gebeurde op cultureel merk altijd wel wat en wie er helemaal niks. Dan kon je in jongetje 80 nog eens een keer zien naar het begin van het Fries Festival. Wist dat nog? Ja, dat weet ik nog. Dat weet ik nog heel goed. Ja. Toen we een Fries Festival nog echt Fries zoek gaan zitten, maar dat is want het ging al jaar over Friese cultuur. Toch? Ja, zeker. Ja, alle Pomeranten die winnen er. En het rare is dat een heel soort van die Pomeranten er nog binnen. Die vier ik nog uit. Ja. Nou, Tetmans show we dan net weer om. Nee, maar Riens is er nog altijd. Ze zijn er meer mensen. Riense Westra zeg ik erin. En Jema Tro. Ja. Eens doe het idee van dit door we eenmalig, want ik ben alles waar wel bij elkaar smitten door op zijn eerste jong van het Fries Festival. Ja, nou ja, er winnen wel op meer plekken in de provincie winnen dingen. In de Lawei winnen voorstellingen. Er was dan eerste jong. Daar winnen ze al jaar. En daarna weer op orenplakken in de provincie winnen echt dingen. En daar kreeg je uiteindelijk 15 minuten voor om dat zien te laten. Ja, zeggen ze dan van in Hilversum van, dat is 15 minuten worden, of was dat bevechten? Dat was bevecht, ja. Dat geef je een soort strijd. En die strijd, er waren dan in een vergadering zijn van, dat zal ongeveer dat wezen. En dan begon ze te monteren en dat is wel eigenlijk wel wat langer. Dus en dat we alleen in hetzelfde gebouw, in een ambachtschool in Bussum. En dan rong ze dat bij elkaar langs. En dan ze, wist toch wel zo lang, kan ik net een minuut van die krijgen. Dat soort dingen gebeuren. Ja, onderhandelen. En dan kwam een eindredacteur, die kwam dan langs en die kon dan zeggen, er moet maar wat uit. Ja. Maar daar verzetten ze die een echt in. Ja, want als het haast klaar is, dan denk je van dit is het geheul van... Ja. Nou ja, de Sint-Wurg is dat natuurlijk nog slimmer, want het is nog meer complimenteerd al hier. Dus in die zin, hier bedoelt nog redelijk makkelijk. We gingen het makkelijk. Een minuutje meer, een minuutje minder. Dat is, maar zo'n uitsturing moest wel 25 minuten wezen. Ja. Dat zie je in een journaal of wat dan ook. En vooral de reclame, dat moest nooit over de tijd heen gaan. Nou, dit programma mij maar 24 minuten door, dus we zullen gauw zien laten naar een jongetje 80 de opening van het Fries Festival in de Harmonie in Ljouwert. Ja, het is een wat ongewoon moment dat Radio Friesland op 11 januari zo'n 8 uur de jongens in de lucht komt. Maar dat zit hem vanzelfs in het feit dat hier in de Harmonie van Ljouwert jong de première is van het Friesk Festival. Het Friesk Festival met de grote titelsong Friesland Boppen. We zullen aanstaan Riens Gratema, Roel Slofstra, Hessel van der Wal, Leni en Leo Dijkstra en ik de grand old man Tetman de Vries hier op de bühne jaren. In combinatie, en dat is wel een hele bijzonderheid, jong, met het voltallige Friesk Orkest. Het zal ook voor de leider van dit orkest, Henk Alkema, een grote ervaring wezen. En de mensen die hier in de Harmonie zitten, zal iets duizendtal, die zullen deze première naar alle gedachten als een soort van markeringspunt in de geschiedenis meemaatje. Het is een paar minuten oer 8 en ik had het idee dat we straks daar gewoon op gaan zullen naar deze première van het Friesk Festival. Wat is die uitzicht vier van Bethlehem naar Moddergot? Wat is die weerheid vier nog voor een kwartje kids? Het is droeg of het is drits. Platteland, wat leidt mij dat?
hartstikke plat. Platteland, wat mooi, wat plat. Wat zuiver is die toon. In kleurenfilm vergusterd tot. Best prachtig of gewoon. Op toons die op snij. Een kot op het bittere ei. Platteland, wat lijkt me dat. Hartstikke plat. De wolkens die zal leeg bedienen onder het scherken tippen. De dorkens die het bladschip rechtstreeks uit de hemel prippen. Als heegste bergen riezen hier en der nog orelterp. Bij mijn kracht jongens die het wetterskip al heel op scherp. Van heideskip naar appelski, het is al je lieke leeg. Daarom wollen die meesten soms als stom begraven leeg. Friesland, op weg. Als ik dat maar lang kan opvoelen. Het café van Egbert en Richt in Itens is een van de 30 plaatsen waar 80 culturele activiteiten plaatsvinden in het kader van het Fries Festival. Tom van der Goot, de voorzitter van de stichting. Waarom dit Fries Festival? Nou kijk, Friesland is maar een kleine provincie, hè? Nog geen 600.000 mensen. En we beginnen de 80er jaren, terwijl we eigenlijk niet eens zoveel weten wat er hier in Friesland allemaal aan ontzettend veel culturele activiteit aan het gebeuren is. Het leek ons een leuk idee, dat stichtingsbestuur, maar alle mensen eromheen, om met elkaar eens het riek op het diek, zoals we dat in Friesland zeggen, met alle pronk eens een keer op straat te komen en vooral ook aan elkaar te laten zien wat er hier allemaal op cultureel gebied aan het gebeuren is. We zitten hier ver weg van de Randstad. We zijn een eigenaardig volkje. We gaan elkaar gewoon eens laten zien wat we allemaal in huis hebben. Jij nou, die vindt die een speaker, nee. Nou, just wel, kijk, al zijn krank joren missie. Even zien, hè, wat zit er als de bed? Oh ja, hier. Mast wel even gimpjes onderwaan als komst, hè? Net op hakken komen. Oors klinkt het zijn in de stritten. We werden hier een soort van woner en een meest net een gedienmuziek hier. Het Fries Festival komt overal in de provincie, ook in Café Dijkstra in Jorvert. Beneden is de Damclub druk bezig, maar boven repeteren amateurtoneelspelers en de folkgroep Ierold voor poffen en blazen. Master, de grote meisjes, ze lullen er zo maar wat in. Beetje op die woorden denken, hè? Dat zijn ze weer net in de klas. Zeg jongens de famkes, hoe denk je me eigenlijk dat zo'n verhaal ontstiert? Master? Ja, rustig. Nou, master, ik denk dat er misschien wel eens wat bad is of iemand die had wat lezen. En dan vertelt hij dat aan Noor. En dan maakt hij het volle slimmer, master. En dan vertelt hij het ik weer aan Noor. En dan wordt het nog volle slimmer, master. En dan vertelt hij het ik weer aan Noor. Ja, het is wel goed, Obele. Toen had het wel aardig goed van het verstaan. Ja, wat rijden? En u zei, ze schreeuwen vroeger echt niet op. En daarom vertelden de meesten het steeds meer om ik wat terug. Ja, master, u zei op werk daar hier een timmerman en vinger in de zaagmachine en plaske drouw en let... En later vertelden de meesten op werk, toen wie de hele hand erop. Ja, dat is hele hand erop. Master, u zei het verteld wel zo de oorlog. Toen vertelde ze het wel, zie je het heel in je werk, zie je het heel jarmoedig. Oh, master, ik lees in een boek van mensen die het zelfs nog nooit van werk heeft. Nou, u zei, die wisten niet wat werk weer. En ze winnen maar hun achten in twee hele lietse kimmertjes. Oh, master, met mijn boek wensen met 12 man in een nog volle litserkemmerke. Oh. Nou, bij u zei met 20 man in een plaghutte. Pizza kort? Ja, zie je het eens hout voor kachel. Ze besteden ze wat. Bij mij in het boek, meester, daar lijnen ze de hele winter bij het wat ze hier naar deze kachel. Nou, bij u zei wie het hele hier, wie het winter. Op een bankje bij de breggen zit u spaken te vertellen. Hoe een tjoester wie te wieven en een keepman eer bestellen. Hij had het krekt, zat zelfs belibben als hij paken lang verlien. En het paken spaak het ek net van zijn paken jet misschien. Is het weer wat te vertellen? Ja, wist is weer wat te vertellen. Dat van die duivel en die held. Ja, weet is weer wat te vertelt. Zag je dat wij verhalen niet meer van een oor, soms jetter we te zongen en dan maken. Nou, maar ik Hier of net, die gingen niet het leeuwen volgens niet meer te verbazen, maar voor oren is dat
is een van de grootste afnemers van het Fries Festival. Is dat nou een bijzondere gebeurtenis in zo'n schouwburg? Ja, het Fries Festival is uiteraard een bijzondere gebeurtenis, want het betekent dat de frequentie van het aantal voorstellingen meer dan verdubbeld is. Normaliter dan hebben wij een 10, 11 Friese voorstellingen en ik zit nu op 23. Willen de mensen daar naartoe? Ja, de mensen willen daar wel naartoe. En er gebeuren echt nieuwe dingen doordat dat festival gehouden wordt? Ja, er gebeuren dingen die anders niet zouden kunnen. Ik bedoel Simpson, het Bijbelse drama wat Verder Schurer in de oorlogsjaren heeft geschreven. Het schitterend van taal is. Maar ja, waar 40 man op het toneel staan, dat kan alleen maar in het kader van zo'n Fries Festival. Omdat er dan hier en daar nog eens een stuiver lastenpeuter valt. Dat betekent dat er meer Friese festivals gehouden moeten worden? Ja, maar het moet natuurlijk wel een beetje met mate gebeuren. Hè? 1 keer in de 5 jaar of zo. Kijk, het verschil van het Fries Festival en het Holland Festival is ook dat met het Holland Festival worden de grote groepen voor veel geld van buiten aangetrokken. Terwijl wij in het Fries zouden we zeggen uit eigen vierten vleenen. Dat wij ons zelf redden en het allemaal met eigen mensen doen. Je mag niet stieren. En knip op. Knip op. Mijn vrouwen had een trilje. Hier zo wat. Blijf stil. Knip op. Nee, nog net. Ik raap je hem net. Bij dagen geef wij. Het is een schande, wie staat vallen. Dit er is geen druut. Wij zeggen kans en jetten meer. Voldwaandeld is om dit te weten. Het is verlennus wetenschap. Het yield is vast al hellen. De vrucht van die overwinning valt tijd daar. Maar ik keer er al om. Net wij verdwijnen maar dood. Opslagen alsof jij dat dek. Verriet! Verriet, Simpson wekker! De Filistijnen oordij! De Filistijnen! Ha, ik ben het reef. Ik riep, ik schot hem uit en bruise jitters als hoen van het heen. Overwinning, daarom boppen, heil, gewoon! Let je wat Filistijnen weer is. Zo dan, boemen die ene. Grijf hoon en ik smoor je niet overwinning in de straat. Is het weer iets bange dream? Waar voelt ze diep? O God, mijn Heer, mijn Nazireënskip. De Heer is net meer bij mij. Dit is de dag. Verrette stom mij de lila, mijn P. Oh, Simpson. Simpson, je me net zo. Die eigen baan is vlammen in mijn zielen. Van dit pas aan had er nog zijn laatste brandstift die not veel en vrouwjes hebben. Zo is maar correct. En dat is nou uit voor goed. Nou dwijst in die als door een brand in bloed. Je man, breng hem met zeel je naaste verblieben. Je mag ook verder dienen. Nee, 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 Abimela. Nee. De laatste bittere grap nou vast van Gaza. Ik wou je een kind. Je mag de hele zien lippen en zien vrij. Ik ga je wut. Meidje die net doorstuurde, Lila. Komt goed. Maar verder zwijt je aan starten en had dagen aan het wut. Kom op in de moeder! Neem de jammer hier! Oh God, je doet het. Lekker, moeder. Nee, ik heb er geen easy hier. Volksgewicht berekkers. Zijn eigen. Oh, verachtelijk ravenbloed. Daar zitten ze wel. Because Else vreet. Als Else vreet, hoe die. De brakjes bij de cognacjes. En dan sloeg je ze samen van. Sa is het hier nou alle vrede hier. Al meer strieten hier en hier.
was. Ze deden een plas en het bleef zo als het was. Lichten, je Michael Lichten, ik hoor van alle vrouwen onder de witte hier. Van lang en klachten, al jonge zwaarten, van nietske, zietske, hinke, minke, kans en krier. En Lichten, je Michael Lichten, ik hoor van alle vrouwen onder de witte hier. Van lang en klachten, al jonge zwaarten, van nietske, zietske, hinke, minke, kans en krier. Dat weer de opening van het Fries Festival. Eindigen met Tetman de Vries voor een hele mooie seel, grote seel. Men vond dat geweldig. Men vindt de cultuur, ik zei het al, in Friesland helemaal geweldig. Want wij gaan nu in die 24 minuten, wat minuten oer voor stinsen en staten in Friesland. Dat is een hele orde. Hele orde, ja. Jantje Santig. Ja. En wat is wie een bedoeling lijkt? Gewoon even snel litten dat het gebeurt? Gewoon snel litten, ja. En dus we doen nevens mij om het restaureren bij het oude gemeentehuis van Franeker-deel, dus het Martenastaten. Nou, en dat we dan wat te min, dus dan maar terug in naar Beers en naar het Poptastad en dus die dingen. Maar gewoon snel litten eigenlijk? Gewoon snel litten, ja. En vreeg je om een mevrouw die ik dan consequent juffrouw neem. Oh ja, dat mij net, hè? Dat is, nee, nou, dat weet ik niet, maar dat we doen nog zal je ook. Dat een ongetrouwde vrouw, dat zou net mevrouwtje, maar dat zou juffrouwtje. Ja. Of misschien wie zeggen wel juffen, dat weet ik niet. Dat zoek in, ja. Maar dat wie een sokken dingetjes wie wel makkelijk de meid zijn cameraman eruit wordt op in een interviewtje en dan is het kleren. Dus, nou, dat wist ik lang aan de gang. Ja. Dat, vooral, ja, in die tijd zeker. Ik bedoel, daar winnen we dag, een hele dag winnen we daar aan de gang. Misschien wel 2 dagen zelfs. Ja. Voor de volgende 4 minuten uit Jongetje Santig, Stinsen en Staten. In Franeker wordt op het ogenblik het gemeentehuis van Franeker-deel, het Martenahuis, gerestaureerd. Heeft u enig idee wat voor gebouw dit vroeger was? Nou, dit moet vroeger een soort stint zijn geweest voor de heren. Wat is een stint? Een stint is eigenlijk een kasteel, dat noemt men in Holland, hè. Dit is een kasteel geweest? Ja, dacht ik wel, vermoed ik wel, ja. Weet u van wanneer dat ding is? Nee, misschien voor 1500 ongeveer, die streek. Denkt u wel eens aan uw collega's uit die tijd die zaten te bouwen? Nou ja, dat is heel iets anders geweest. Wij tegenwoordig, hè, met het moderne materiaal van tegenwoordig. En vroeger hoe ze hen behelpen moesten, iets dergelijks. Hè. Dat denkt u wel eens aan als u hier bezig bent? Jawel, ik denk hoeveel hebben ze vroeger gehad. Ja. Slechter dan nu? Nou, ik denk het wel, ja. Vroeger was het dag en nacht werken en tegenwoordig hoeft het niet meer. En dan met winterdagen in de herfst met de kleding en iets dergelijks. Alles is veel anders geworden. Hè. Hebben ze het goed gedaan? Volgens mijn ideeën wel, ja. Een overzicht van de in Friesland gebouwde stinsen vanaf 1100 is te vinden in het museum in het Poortje in Beers. Het Poortje is het enige wat over is van Unia-staten in Beers. In 1433 moet daar een zekere Keimpe Unia gewoond hebben. 2 beelden die bijna zeker de schoorsteen van het middeleeuwse gebouw hebben versierd. Achter de poort is de plaats waar de Staten gestaan heeft nog duidelijk terug te vinden. Juffrouw de Groot van de stichting Poite Beers. Als je nou aan de buitenkant tegen deze poort aankijkt, wat zijn dan de bijzondere dingen? Nou, in de allereerste plaats ziet u daar het wapen van de familie Tiara en Buigers. Dat zijn de latere bewoners geweest van Unia-staten. Tiara, die is in 1616 heeft hij het laten afbreken en tot een renaissance kasteeltje weer laten opbouwen.
Dit wapen dat is vernield, hoogstwaarschijnlijk in de Franse tijd. Maar men kan hier aan de kant van de poort het gehele wapen nog bewonderen. Is een heer en veer. Nu zie ik hier boven een paar ijzeren uitsteeksels, zal ik maar noemen. Ja, dit is een soort met muuranker. Dat is het zwanenrecht en het jachtrecht en het visrecht. Dat zwanenrecht dat gaf het recht tot het houden van zwanen. En dat moest men aanvragen. Men werd dan geregistreerd in het oude Zwanenboek van 1572. En dan werden de snavels en de poten gemerkt. En dat werd allemaal geregistreerd in dat boek. Op de achterkant staat nog het wapen van de familie Mijnsma. Die heeft er ook gewoond? Ja, dat is de laatste bewoner geweest, want later is het tot een boerderij geworden. Hierachter is nog een duiventil. Men verzamelde de mest van die duiven. En die werd er verkocht naar Amersfoort voor de tabakscultuur. Juffrouw de Groot, op deze tafel een overzicht van heraldiek. Wat is heraldiek precies? Heraldiek is wapenkunde en wapenkunst. En dat kun je hier allemaal volgen? Ja, onze opzet is geweest om een instructieve uitbeelding te geven van de levende heraldiek. En kunt u iets vertellen bij wat je hier ziet? Ja, dit zijn de afbeeldingen van het tapijt van Bayeux. Daar ziet men nog de heel eenvoudige helm die gebruikt werd, de konische helm met de neusbeschermer. De manshoge schilden, dus een draak afgebeeld. Hier ziet men een ridder in volledige wapenuitrusting met de vaan. Overal ziet men zijn onderscheidingsteken voor het voetvolk wat hem volgen moest. Later werden die schilden kleiner, waren gewoon niet te torsen. En ter onderscheiding van elkaar bracht men balken aan, overdwars, staande, kruisen. In de tijd van de kruistochten gebruikte men christelijke symbolen, het Agnus Dei, het lam Gods, de roos en de lady, de wederopstanding. De verdere ontwikkeling ziet men hier dubbele adelaar en de halve adelaar die heel veel voorkomt in de Friese wapens. Het volledige wapen bestaat eigenlijk uit schild, helm, helmteken en dekkleding. Hier ziet men een helmteken van een hertogewei. Ja. Er liggen hier nog een paar. Ja, dit is bijvoorbeeld een sprekend wapen, noemt men dit. Het wapen van de Kamstra's. Dat is een kam en een ster en een rat. Dat is een soort rebus. Ja, zo zou men kunnen noemen. Is er nu veel belangstelling voor die heraldiek op het ogenblik nog? Ja, er komt meer belangstelling voor. Ook al omdat men tegenwoordig veel, bijvoorbeeld zijn stamboom gaat uitpuzzelen. En dan komt men ook wel in de heraldiek terecht. Het wapen van de familie Heringa op het poortje van Heringa-Staten in Marsum. Dit Popdaslot, zoals het meestal genoemd wordt, is een renaissance-kasteeltje uit de 17e eeuw. Het enige dat in Friesland uit die tijd bewaard is gebleven. Het pronkstuk van het kleine aantal overgebleven staten en stinsen in die provincie. En met het Popdaslot in Marsum in 1970 ben we onlangs bij het eind van gewest Friesland, waarin we takkenbieken weer reportages zien van gewest tot gewest, zat hij in dat archief zitten. Op dat dag.